na jarenlang verslaafd te zijn geweest aan dagelijks hardlopen, was ik toen aan iets nieuws. En ik las toen een artikel in een blad over het Elliptico. De Elliptico lijkt erg op het hardlopen, dat sprak me aan. Ik heb er een gehuurd en na een week was ik echt helemaal verkocht. Je hebt de snelheid van de fiets, je hebt de intensiteit van het hardlopen en de low impact eigenlijk van de crosstrainer. Maar het is veel vriendelijker voor spieren en gewrichten. Je hoeft niet per se te kopen, je kan hem huren. Dat kan per uur, dat kan per dagdeel, per week, per maand. Wat je ook kunt doen is een rittenkaart aanschaffen voor 10 keer. En dan kun je, wanneer het jou uitkomt, de Elliptico hier ophalen. Of je kan meerijden in een van onze groepsritten. Als iemand hier komt en die is wellicht geïnteresseerd in de Elliptico, dan leggen we hem even kort uit. Dan gaan we samen op pad naar de proefrit. Van ongeveer een uurtje hebben de meeste mensen wel een idee wat de Elliptico voor hun kan doen. Als ze nog niet helemaal zeker zijn of ze het over willen gaan tot aankoop, dan bieden we aan dat ze hem nog even kunnen huren voor 2 weken of een maand. En dan kunnen ze dan alsnog overgaan tot aankoop. Nou, de doelgroep voor de Elliptico is eigenlijk heel erg breed. Dat kan vanaf kinderen vanaf een jaar of 12 zijn, tot ouderen van, dat ligt er een beetje aan hoe vitaal de ouderen zijn. Hoe kort of hoe lang je ook bent, je kan eigenlijk altijd op dezelfde Elliptico. Dus dat betekent dat zeg maar een gezin, die kan één Elliptico gebruiken voor zowel de kinderen als de vader of de moeder. Ons doel is natuurlijk dat iedereen straks een Elliptico in zijn schuur heeft staan. Er zijn zoveel verschillende klanten met zoveel aparte, trieste, mooie verhalen. En als ik zie hoe die mensen geholpen worden door te trainen op de Elliptico, ja, dat maakt me gewoon erg blij. Je kan langer blijven sporten omdat het zo vriendelijk is voor je lijf.